Lang zal ze leven, lang zal ze leven. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi lieve tatties, welkom bij een nieuwe video. Ik ben aan het racen naar mijn moeder. Want mijn moeder is jarig vandaag. En ze is 65 geworden. En dat is natuurlijk een bijzondere leeftijd. Beetje jammer dat we tegenwoordig op 65 geen AOW meer krijgen. En mijn moeder valt altijd buiten de boot. Dus dat... story of her life, zoals ze altijd zegt. En zij denkt dus dat... dat we gewoon komen eten. Dat mijn oudste zus en ik gaan koken 's avonds. En Laura, voor de kijkbuiskindjes die helemaal gek zijn op Sinterklaas. Laura die mag meehelpen met Sinterklaas. En mijn moeder denkt dus dat ze daar vandaag mee bezig is. Maar dat is ze lekker niet. Dus we staan dadelijk spontaan met z'n drieën voor de deur. En nemen we haar mee naar de musical Annie M.G. Smit. En volgens mij het Lamarck Theater. Dus we hopen dat ze het leuk vindt. Volgens mij heeft ze ook een biografie van haar gelezen. Dacht ik. Maar wordt vast een hele leuke dag. Dus we gaan haar verrassen en daarna lekker uit eten. Daar komen ze hoor. Moeder woont daar. Ik woon dichtbij. En wie was het te laat? Moi. Oké. Kijk je uit? Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven. Ja, in de gloria, in de gloria. Hebben jullie zo opgevoed, zo liegen? Acteurtjes zijn we, acteurtjes. Is geslaagd. We zijn gezellig naar Amsterdam geweest, naar Lamarck Theater. En daarna lekker gaan eten. We vonden het een klein beetje tegenvallen. Terwijl we toch wel een paar keer hebben gelachen of zo. Ik bedoel, en Simone Kleins, maar ja, die is gewoon nog steeds fantastisch. Ik bedoel, die heeft echt een mooie, zuivere stem. En ze heeft gewoon zelf humor. Kan ze gewoon goed overbrengen. En ze kan nog dansen. Maar we vonden het verhaal gewoon een beetje saai. Een beetje ingewikkeld. Ja. Dus dat was wel jammer. Het leukste stukje vonden wij van Kip en Janneke. Die even erin kwamen. Alleen we snapten niet zo goed waarom Jip en Janneke werden gespeeld door twee mannen. Terwijl er toch echt heel veel vrouwen in de kast zaten. Dus, nou ja, goed. En daarna zijn we lekker gaan eten bij een café. Een restaurantje in de buurt heette het. Heel erg lekker, moet ik zeggen. Niet een heel groot menu, maar... nou ja, ik had een satéetje. Nou, dat kippie dat gleed eraf. En moeder en mijn zus hadden sperrips. En ook dat vlees dat gleed van het bot af. Dus dat was echt heerlijk. Het is een geslaagde avond. Ze was echt heel erg verrast. Ze had echt niks in de gaten. Dus dat is mooi. Nu lekker naar huis. Lekker knuffelen met Sergio. Het is goed gekeurd, hè?
Wat een droppie. Hoi. Hoi. Sleepy Hatje wordt alvast getest en is goedgekeurd. Ja. Dus René mag even oefenen. Mag alvast oefenen. Met de oefenbaby. Oh, van onze mama. Maar je wilde het denk ik best rechtop zitten natuurlijk. Ja, dat is wel erg. Ik ga even een kussen om je armen te halen. Dat denk ik. Hij is natuurlijk nog niet zo zwaar, maar het duurt wel 20 minuten. 20 minuten? Ja. Maar mag ik jullie heel even fatsoenlijk voorstellen? Hallo. Dit is Suus. Suus komt uit Tilburg. En wij zijn al ruim 10 jaar. Ruim 10 jaar vriendinnen. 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 Terwijl dat Mo nog eventjes weer zijn kunstje vertoont, is Suus voor de eerste keer op bezoek in Den Haag. En daar ben ik hartstikke blij mee. En dat vind ik hartstikke leuk. Maar ik had Suus al heel lang niet meer gezien. En er zit gewoon een hele baby tussen. Dus we zijn gewoon... Ja, we zitten gewoon ineens met baby en zo. En, dat is echt mooi. Dat is echt mooi. Ja. En dit is... Lucas, ja, dat was het. Ik was aan het denken. Dit is Lucas. Weet je ook al hier, hè? Ja. Dit is Lucas. Dan mag je wachten. En Lucas is bijna 2 maandjes oud, volgens mij. Ja, gisteren 8 weken. En het is een heel mooi mannetje. En die heeft straks een heel leuk vriendje om te spelen. En hij zit nu op zijn vriendje. Hij zit op zijn vriendje, ja. Wow. Ja. Hé? Ja. Hebben we gewoon besloten dat jullie vriendjes worden? Dat je het even weet. Nu aandacht. Ja, met deze fles had jij beter dat hij niet heel erg aan het... Ja, krijg je zoveel af. Just wanna see where your love can take me when I'm with you.